Maar wat wij doen is het faciliteren van onze partners om succesvol te zijn in managed IoT-oplossingen en in managed private netwerken. En ik benoem het woord partners even extra, want MCS levert niet aan eindklanten. MCS werkt samen met system integrators die de oplossingen die wij leveren de markt inzetten naar hun eindklanten. Daarvoor hebben wij aan de ene kant een heel mandje met leveranciers waar wij mee samenwerken. En dat doen we eigenlijk al heel erg lang met de meeste bedrijven. Nou, die zie je aan de linkerkant staan. En je ziet ook aan de linkerkant eigenlijk de technieken staan waarin wij ons specialiseren. Dat is met name mobiel en LPWAN technieken zoals bijvoorbeeld LoRa en Private LoRa. In het midden zie je de oplossingen staan die we leveren. Dat is van sensor tot aan dashboard. Dus we leveren sensoren, we leveren de gateways of de routers die daarbij komen kijken. We hebben de platformen waarmee je de producten kunt managen op afstand, remote device management. We kunnen iets betekenen in de connectiviteit. En dat kan LoRa zijn, maar dat kan ook Sigfox zijn of dat kan ook een mobiel abonnement zijn. En uiteindelijk heb je een platform nodig waar al die data zich verzamelt. En ook daar kunnen we een rol in spelen. Nou, en aan de rechterkant zie je eigenlijk onze klanten. Dat zijn dus de partners die uiteindelijk aan de eindklant leveren. En de oplossingen die onze partners leveren, die zijn heel divers. Van fleet management tot aan verkeersmanagement, tot aan smart building. Nou, heel veel segmenten waar onze partners vertegenwoordigd zijn. We hebben ook nog een gedeelte private netwerken. Wat ik net al vertelde, daar gaat Bas zo dadelijk veel meer op in. Met name op Private Connect LoRa. Maar we hebben bijvoorbeeld ook een dienst die heet Private Connect LTE. Dat is het leveren van een private LTE netwerk. We zijn ondertussen ook bezig met een project Private 5G. Dat is nog prematuur, dat is absoluut toekomstmuziek. Daar zijn we dit jaar mee begonnen met de eerste testcases. Heb ik gepraat nu over wie en wat MCS is. Ik ga het woord geven aan Bas Piek en die gaat jullie verder meenemen in wat nou Private Connect LoRa precies is. Ja, dankjewel John. We hebben net op de app begrepen dat een aantal van jullie de eerste minuten van de presentatie wel beeld hadden, maar geen geluid. Excuus daarvoor. Dus net aan het woord was John van Nijnatten, die is de moderator voor vandaag. En wat hij heeft geprobeerd te vertellen, wat hij echt wel heeft verteld, want hij zit naast me, is dat we deze presentatie opnemen en dat jullie vragen kunnen stellen in de chat en dat wij aan het einde van de presentatie de vragen zullen beantwoorden. We gaan jullie vandaag wat vertellen over Private Connect LoRa. En eigenlijk is het een uitleg om op een hele simpele manier snel, duurzaam en tegen lage kosten jouw gebouw en de omliggende gebieden daarheen te digitaliseren. En dat is zeer actueel op dit moment met alles wat er speelt rondom de 1,5 meter samenleving. Nou, wat is nou eigenlijk Private LoRa of LPWAN? En we gaan het vandaag niet technisch maken, maar het is een long range wide area netwerk. En dat betekent dat het puur gebouwd is, ontworpen is voor IoT apparaten. En het is dus gebaseerd op de LPWAN technologie. En dat is een wereldwijd gebruikte technologie. Het werkt op een vrije radio spectrum. Dat betekent dat het net als wifi en bluetooth, dat je er niet speciaal allerlei ingewikkelde zaken voor hoeft uit te halen om het operationeel te maken. Het werkt gewoon op spectrum wat vrij daarvoor toegankelijk is en daarvoor bedoeld is. Nou, het heeft eigenlijk vier belangrijke eigenschappen, LoRa. Dat betekent dat het low range is, long range is. Dus dat houdt in dat je eigenlijk met een zender of een gateway, zoals het zo mooi heet, tussen de 3 en de 15 kilometer bereik kunt realiseren. Een beetje afhankelijk van of het gebouwen zijn of dat het een open terrein is. Dus met één antenne kun je echt een heel groot gebied afdekken, waardoor het vrij simpel operationeelbaar te maken is en je ook niet heel veel zenders nodig hebt om het beoogde effect te bereiken. Daarnaast gebruikt het heel weinig energie en dat zorgt er eigenlijk voor dat de sensoren die je eraan koppelt ook zonder directe stroom 220 volt kunnen opereren. Dat betekent dat ze op een batterijtje kunnen werken. Daarnaast gebruikt het hele kleine pakketjes data. En dat helpt ook om low power te zijn, maar toch de slimme informatie die je wilt meten
kan, nou ja, naar jouw cloud-omgeving kan brengen. En daardoor is het eigenlijk alles bij elkaar opgeteld low cost. Je hebt dus niet heel veel nodig om hele serieuze datametingen te doen en daarmee jouw omgeving, je pand, je kantoorgebouw te automatiseren of te digitaliseren, zoals dat tegenwoordig zo mooi heet. Nou, wat is dan Private Connect? Wij hebben Private Connect in de markt gezet om naast de traditionele koopoptie, waarbij je eigenlijk de hardware aanschaft en dat doen dan partners van ons, die schaffen dat aan voor hun klanten en daarmee een hardwareoplossing leveren aan de eindklant. De ontwikkeling die we nu zien is dat klanten, eindgebruikers, dat niet meer als hardware willen kopen, maar eigenlijk zeggen ik wil een managed dienst hebben. Dus ik wil iets per maand aanschaffen waarmee ik gewoon gegarandeerd ben dat het altijd werkt. Met het, op het moment dat iets stuk is, dat het vervangen kan worden en dat het veilig en betrouwbaar kan opereren. Waarbij ze niet meer zelf de behoefte hebben om daar zich technisch in te verdiepen en dat zelf te gaan managen. Nou, daar hebben we Private Connect voor in de markt gezet. Dat doen we voor LTE, voor 5G, maar ook voor LoRa. En dat is veilig en betrouwbaar. Het is flexibel. We ontzorgen de klant daar volledig mee. Het is altijd op maat. Dus we kijken altijd met de partner samen wat de klant uiteindelijk nodig heeft. En daar bouwen we de oplossing voor. En het is duurzaam. En het is zeker ook betaalbaar. En dat maakt het heel interessant. Nou, veilig en betrouwbaar, om daar even wat op in te zoomen. Het werkt, LoRaWAN werkt hetzelfde als publiek LoRa. Het is eigenlijk dezelfde techniek met dat grote verschil dat jij zelf kunt bepalen wie er op jouw netwerk komt. Het is dus 100% privé, want het is jouw eigen netwerk. En het is ontwikkeld door Curlink en Curlink is een van de members van de LoRa Alliance. En daarmee is het ook, werkt het gegarandeerd op alles wat het LoRa stempeltje heeft in certificering. Nou, het is flexibel, want het is draadloos. Dat betekent dat zeker met, omdat het long range is, kun je met één gateway een vrij groot gebied afdekken. Ik kom zo direct nog even terug op wat het dan betekent, bijvoorbeeld voor gebouwen. En omdat het draadloos is, kun je door de gateway te verplaatsen natuurlijk ook het bereik verplaatsen. Je hebt geen last van interferenties, want het spectrum waar dat op werkt is speciaal voor deze techniek beschikbaar gemaakt. Het is eenvoudig schaalbaar, dus wil je op een later moment een groter gebied bereiken of heb je meer sensoren die je plaatst, waardoor je misschien iets meer capaciteit nodig hebt, ja, dan schaal je op. En het voordeel is, omdat het een inmiddels lang bewezen techniek is, die ook door grote operatoren wordt gebruikt, zogenaamde tier 1 operatoren, zie je dat er snel nieuwe functionaliteiten worden ontwikkeld die ook van toepassing zijn op de privénetwerken. Dus het is een bewezen technologie die nu schaalbaar ingezet kan worden. Nou, wij ontzorgen daarin, dat doen we samen met onze partner. Dus we kijken allereerst naar de use case die de klant nodig heeft. Dus wat wil hij meten, wat wil hij weten, hoe zien de omstandigheden daaruit en dan kijken we samen met onze partner welke opstelling daar het best bij past. En we zorgen altijd voor excellente indoordekking, optimale beschikbaarheid en op het moment dat de opstelling is geplaatst en er gaat iets defect aan de gateway, aan het netwerkdeel, dan zorgen wij ervoor dat dat vervangen wordt en dat zit eigenlijk allemaal in de oplossing zelf, in de dienst die wordt afgenomen. Nou, het is volledig op maat, dus we kijken bijvoorbeeld bij als het inpandig is en dan staan verderop op het terrein moet ook nog een parkeergarage afgedekt worden. Dan gaan wij gewoon op locatie meten om te kijken hoeveel cellen er nodig zijn, hoeveel gateways er nodig zijn om uiteindelijk daar de use case te kunnen leveren. Er wordt altijd gekeken naar de actuele situatie en wensen, maar we kijken ook met de klant en de partner naar de toekomstige wensen. Zo'n netwerk koop je niet voor een jaartje. Dus als je over de horizon van 3, 4, 5 jaar kunt kijken, dan is het slim om daar op dat moment al over na te denken en daar de toekomstige wensen en eisen al in mee te nemen. En de gateways die worden op basis van bereik worden die ingemeten. Nou, het is duurzaam. Het gebruikt heel weinig energie. Het heeft een hele lange levensduur op de batterijen, dus met name de sensoren die kunnen afhankelijk van hoe je ze instelt, tussen de 2, 5 en in sommige gevallen wel 8 jaar lang op een batterij werken, dus afhankelijk van de configuratie. En je hebt dus geen voedingspunten nodig.
Het is betaalbaar. En waarom? Nou, we rekenen een vast bedrag per maand. Dat betekent dat je geen investering vooraf nodig hebt. De klant, de eindgebruiker, koopt het feitelijk als een managed dienst. Dat betekent geen investering vooraf. Het is een vast bedrag per maand per gateway. Dus dat is heel overzichtelijk. En daar zit een belangrijk deel van de software, met name de beheerstoel, zit daarbij. En wij zorgen ervoor samen met de partner dat het netwerk altijd up-to-date is. Dus als het netwerk is geplaatst, dan is de kern eigenlijk van de IoT-oplossing, het netwerk zelf, dat staat. En wij zorgen ervoor dat het altijd operationeel blijft. En het enige wat de klant, eindgebruiker, uiteindelijk nog moet doen, is bepalen welke sensoren die nodig heeft. Die zitten niet in deze oplossing. We praten hier puur over het netwerk en de netwerksoftware. Nou, even samengevat. Private LoRa is een oplossing om heel laagdrempelig met innovatie van IoT te starten. Dus om je bedrijfspand of je omgeving daarin te digitaliseren. Het netwerk is duurzaam, want ja, het gebruikt, het is low power, dus er wordt bijna geen stroom verbruikt. En met name voor de sensoren is dat belangrijk, want je kunt ze daarmee draadloos in je pand ophangen. En ook het netwerk kan gewoon voorzien wat de batterijverbruik is per sensor. En op tijd, als dat nodig is, de batterijen weer vervangen. Maar je hebt dus geen extra stroompunten nodig en daarmee ben je veel flexibeler. Het werkt als publiek LoRa, alleen het is dan volledig afgeschermd. Het is jouw eigen privé netwerk op maat. Er kan niemand anders op dan jijzelf. Jij bepaalt wie er gebruik van kan maken. Het is geperfectioneerd in een dienst voor een vast bedrag per maand. Dus je weet waar je toe bent. Als de oplossing is ingemeten, dan weet je gewoon wat je per maand voor het netwerk betaalt. En dan neem je het gewoon af als kan de klant het afnemen als managed dienst. En wij managen de techniek, de beschikbaarheid en capaciteit. Dat doen we samen met onze partners. Onderling stemmen we af wie welk deel voor zijn rekening neemt. En daarmee zorgen we ervoor dat we een op maat gemaakte SLA met onze klant kunnen bedienen. Standaard is die 5x8 en desgewenst kan die uitgebreid worden. Nou, wat betekent dat nu eigenlijk? Doordat we de dienst heel laagdrempelig in de markt zetten, is de dienst ook geschikt voor het MKB. Zij blijven nog wat achter in digitalisering, maar eigenlijk kun je met deze oplossing ook op een heel eenvoudige manier ook kleinere bedrijven voorzien van een stukje digitalisering en daarmee, of het nou kantoor is of een retailorganisatie of horeca, op een heel eenvoudige manier alles meten wat je wilt meten. We kunnen daarmee allerlei klantproblemen oplossen. Het geeft bedrijven nieuwe inzichten in, als je horeca neemt als voorbeeld, kun je natuurlijk meten hoeveel mensen er binnen zijn, hoe vaak het toilet wordt gebruikt, maar je kunt ook lekkage detecteren onder de koelkast en, en in de keuken, bij wijze van spreken. Je kunt allerlei bedrijfsambities gaan vervullen, want zaken die je nog niet weet, kun je nu wel gaan meten en daarmee kun je kosten reduceren, de productiviteit verhogen, zeker de klanttevredenheid verhogen. En een concurrentievoorsprong behalen. Nou, wat kost dit nu? En dit zijn de resale purchase prijzen. Stel je hebt één gateway nodig. En één gateway, daar kun je, en dat is dan in dit geval een indoor gateway, kun je ongeveer 3 verdiepingen mee vullen. Dus je hebt één gateway nodig om 3 verdiepingen te doen. Maar dat is wel beperkt tot een verdieping die niet groter is dan 1000 vierkante meter. Dus dat is een beetje de meetgraad, zeg maar. 1 sensor op 3000 vierkante meter en max 3 verdiepingen. Dus dit geeft een beetje een indicatie wat een gateway dan, hoeveel gateways je dan nodig zou hebben voor een oplossing bij een van je klanten. En we zetten dat in de markt voor een resellerprijs van €29 per maand. Heb je 2 gateways nodig, dan kun je dus 6 verdiepingen van 1000 vierkante meter per verdieping dekken. En dan kost het €58. En zo loopt dat op, maar de prijs loopt af. Hoe meer gateways, hoe aantrekkelijker het wordt. Het enige wat wij vragen is een setup kost per site van €100. En voor de rest is alles wat je betaalt zit in het maandbedrag. Dus op deze manier bieden wij eigenlijk onze partners de mogelijkheid om op een hele laagdrempelige manier voor nog niet de kosten van een maandabonnement voor een telefoon, een LoRa, private LoRa One oplossing voor een bedrijf te bouwen. Dus ik wil het nog eigenlijk één keer herhalen. Hè. Dus heb je een klant met een pand van 2 tot 3000 vierkante meter oppervlakte met 2 tot 3 verdiepingen, dan ben je nog niet, heb je voor een maandbedrag van €29 kun je eindgebruiker
een oplossing bieden waarbij je een netwerk hebt waarbij het maandbedrag ongeveer gelijk is aan een enkel abonnementje bij T-Mobile, KPN of Vodafone. Nou, wat komt er optioneel nog bij? Een stukje premium monitoring, leg ik zo nog even uit, en sensor message conversion. Zijn we er dan? Nou, voor een belangrijk deel wel, maar het kan ook zijn dat de klant nog specifieke wensen en eisen heeft en dat er bijvoorbeeld ingemeten moet worden. Nou, dat pakken we onder het kopje professional services. Dat is extra maatwerk of specifieke ondersteuning die we nog nodig hebben. Dat doen we via onze welbekende support packs. Dat zijn eigenlijk uren die je op voorhand bij ons inkoopt en die we als strippenkaart afboeken. En wat we daarvoor leveren is een stukje projectmanagement, inmeten, radioplanning, configuratie van het systeem en de gateways, een stukje consultancy op BIT en RFP's. Als de LAN en WAN settings aangeboden moeten worden, nou ja, DAS consultancy, dat geldt ook voor de LTE en de 5G netwerken. Dus wat minder van toepassing op private LoRa. Maar dat zijn extra diensten die wij leveren waarbij onze specialisten op locatie komen of met jullie specialisten kijken hoe we tot een beste oplossing voor een klant kunnen komen. Wat is gratis? Indicatieve radioplanning op basis van plattegronden. Dus als jullie een locatie hebben voor een klant waar je een idee wil hebben hoeveel gateways er nodig zijn, en er zijn bouwtekeningen beschikbaar, dan kunnen wij een eerste inschatting geven op basis van die tekeningen. Uiteindelijk adviseren wij altijd om wel op locatie te meten, om er echt zeker van te zijn dat het netwerk zich ook gedraagt zoals het zich gedragen zou moeten. Nou, hoe ziet die infrastructuur, we noemen dit eigenlijk het IoT-treintje, hoe ziet dat er nou uit? Nou, aan de uiterste linkerkant, hier aangenoemd, heb je eigenlijk de sensoren. Dus wat wil je meten? Een stukje klimaat, CO2, werkplekbezetting, misschien waterlekkage, fijnstof. Dat zijn eigenlijk alle zaken die in de use case zitten van een klant. Daar begint het vaak bij. Dan heb je vervolgens onder B het netwerk nodig. En onder C het WANSI Management Center. En het WANSI Management Center is eigenlijk een beheerstoel die jou in staat stelt om voor de klant, dus als partner voor de klant, en wij kunnen dat desgewenst die rol ook overnemen, om het netwerk te beheren. Dus je ziet welke cellen zijn er actief, waar staan die cellen. Het is een multi-tenant tool, dus je kunt daar meerdere locaties in één stuk software hangen. Dus een bedrijf met meerdere locaties verspreid over Nederland of waar dan ook, die kunnen specifiek in deze software ook als specifieke locaties aangeduid worden. En daar kun je precies ook weer de sensoren in hangen die dan in een specifieke ruimte beschikbaar zijn. Nou, daar kun je een stukje alarmering op doen. Dat is dan leuk. Dan heb je alles gemeten, heb je alle data verzameld, maar dan moet het vervolgens nog naar een business applicatie toe. Want uiteindelijk wil de klant in een stukje tooling zien wat die data dan, hoe je die data dan kan interpreteren en wat je dan vervolgens met die data zou kunnen doen. Nou, die koppeling naar een data lake of naar een business applicatie, die voorzien wij ook. Een aantal daarvan zijn standaard al ingeregeld door ons met belangrijke cloudpartijen. Maar in een aantal gevallen moet zo'n API misschien ook nog specifiek ontwikkeld worden. Wat wij leveren onder Private Connect LoRa is dus de gateway, het WANSI Management Center en de REST API. En dat betekent dus dat eigenlijk het netwerkcomponent van een IoT Private LoRa netwerk door ons voor een vast bedrag per maand geleverd wordt. Dus heb je één gateway nodig, dan betaal je dus, koop je als partner bij ons in voor €29 per maand. En heb je dus de gateway, het WANSI Management Center en de API-koppeling. Nou, we hebben een aantal LoRa gateways. De prijs van €29 is voor de indoor gateway. Maar we hebben ook outdoor gateways en carrier grade gateways. Dus dit is een beetje afhankelijk van hoeveel power je nodig hebt. Maar dit zijn de drie smaken die wij hebben. Nou, nog even het WANSI Management Center uitgelicht. Dus het is leuk als je een netwerk hebt. Maar dat netwerk dat moet uiteindelijk, dit moet een aantal functies, je wil een aantal zaken kunnen beheren. Ik heb net al toegelicht, het is een multi-tenant management tool. Het is door Curlic ontwikkeld, in samenspraak ook met klanten, met gebruikers. En dat zorgt er eigenlijk voor dat deze software constant up-to-date is met de belangrijkste wensen van hun klanten. Het is multi-tenant, dus je kan er meerdere locaties in hangen. Het geeft een volledig eigen beheer over je gateways.
Het is natuurlijk volledig LoRaWAN gespecificeerd. Je kunt de KPI's inhangen. Je kan de radio troubleshooting in doen. Dus als een gateway misschien niet helemaal zich gedraagt zoals we dat zouden willen, dan kun je ook op een andere range gaan opereren. Dus je kan het netwerk constant optimaliseren. Je kan de gateways updaten. Er zit een volledig beveiligde VPN-verbinding tussen. Dus alle data die van de sensoren naar de gateways gaan en uiteindelijk op een datapunt afgeleverd moeten worden, zijn volledig beveiligd. De API-koppelingen naar de grote partijen toe, die worden ook mede door Keurlink eenvoudig gemaakt. En er is een wereldwijde support op dit systeem. En het interessante is, omdat het allemaal door LoRa gecertificeerd is en wij ook LoRa gecertificeerde sensoren leveren, praat het allemaal heel snel met elkaar. Nou, naar welke partijen hebben wij dan al API's ingeregeld? Met ITOX, dat is ons eigen platform, IBM, Microsoft Azure, Amazon, Mendix en Waylay. En daarmee dekken we denk ik een 70-80% van de bestaande partijen af. Mochten daar partijen niet in het lijstje staan, dan kunnen we daar specifiek een oplossing voor verzinnen. Nou, dat is wat in het pakket zit. Dus standaard krijg je in het pakket een gateway en het WannaCy Management Center en de API-koppeling. En daarmee heb je feitelijk een operationeel netwerk en kan afhankelijk van waar de data afgeleverd moet worden, gaat de API dat regelen. Daar zit nog niet in een stukje dashboarding van wat doe ik dan met die data. Dus dat is aan de klant zelf waar die de data dan uiteindelijk in geïnterpreteerd wil worden. En we hebben een aantal opties om daar nog wat extra support in te leveren. Eén is de sensor messaging conversion. Als een klant een sensor heeft die nog niet volledig is herkend als een LoRa gecertificeerde sensor, of door ons nog niet volledig is daarin wordt ondersteund, dan kunnen wij daar een stukje koppeling in waarborgen. En het gaat ook om het afleveren van de data naar een datapunt waar die dan de data mee kan verwerken. Als dat ook door ons nog niet is ingeregeld, dan kan de klant ervoor kiezen om dat zelf te doen, of wij kunnen er desgewenst support in leveren. Daarnaast hebben wij premium monitoring. Daar kunnen we met een extra router achter de gateway nog een stukje extra VPN support leveren. We hebben de sensoren in de dashboarding. Nou, één, dit heb ik net verteld, de sensor messaging conversion. Dat is een wat meer technisch verhaal, maar het komt er eigenlijk op neer dat je dat op het moment dat er spullenboel die niet door ons al gecertificeerd is of door LoRa gecertificeerd is en daar wil je wel mee gaan werken, dan moet er wat extra werk verzet worden om dat uiteindelijk in een business applicatie te krijgen. En daar kunnen wij support in leveren. Dat kan allemaal, maar dat kost wel wat extra ten opzichte van de standaard oplossing die we net hebben laten zien. Dan hebben we de standaard monitor versus de premium monitoring. Nou, standaard zit al heel veel in, maar op het moment dat je ook incidentenrapport wil hebben, active monitoring via de partner of waar wij support in moeten leveren, en active alarming en advanced replacement. En met advanced replacement betekent dat we binnen een vooraf afgestemd time window spullen vervangen. Dan kun je ervoor kiezen om premium monitoring te doen voor een extra bedrag per maand. En dan zetten wij daar een extra router als een soort van redundant oplossing achter de gateway. En kunnen wij een aantal extra zaken remote met de partner inregelen voor de klant. En dat doen we voor €21 per maand. Nou, de sensoren. En dat is eigenlijk een heel belangrijk onderdeel ervan. De sensoren zijn dus niet een onderdeel van deze oplossing. Die moet een klant zelf aanschaffen. Daar hebben we voor gekozen omdat sensoren al beschikbaar zijn vanaf een paar tientjes. Ik druk één keer te snel, excuus daarvoor. Voor een paar tientjes tot, er zijn ook sensoren van €1000 plus te verkrijgen op de markt. Wij hebben ervoor gekozen als MCS om alleen met partijen te werken die met LoRaWAN gecertificeerde sensoren werken. En waar wij goede afspraken hebben gemaakt, ook over de after sales. Wij kunnen feitelijk alle mogelijke wensen die er zijn met betrekking tot meten, kunnen wij leveren. En al deze partijen die hier staan, Bosch, Advantech, Adeunis, Elsys, ITOX, zijn allemaal aanmerken.
En die werken allemaal al met de LoRaWAN-oplossing die wij net hebben gepresenteerd. Dus hier heb je geen extra investeringen nodig om de sensoren te laten praten met de gateways. Heb je vragen over specifieke mogelijkheden tot het meten van bepaalde data, dan neem dan even contact op met je contactpersoon of stuur ons even een berichtje na deze sessie. Nou, we hebben ook onze eigen ITTalks IoT suite. Dat is eigenlijk een business applicatie waarin je alle data die gemeten is, die gevisualiseerd wordt. Wij kunnen dus zelf deze als extra leveren, zodat je een mooi dashboard krijgt om te zien wat de sensoren oppikken. Maar er zijn ook partijen die dit leveren en dan zorgen wij ervoor dat de data bij die business applicatie wordt afgeleverd. Of op het data lake waar uiteindelijk dan de business applicatie zijn data vandaan haalt. Maar wij hebben ook de mogelijkheid om een standaard dashboard mee te leveren. Dit is wel tegen een meerprijs. Nou, wat kun je er dan allemaal mee? En ik denk dat, dit was net een praatje over wat kost het dan allemaal en hoe ziet het er dan uit. En dat zit dan vaak nog een beetje aan de technische kant. Maar hier gaan we het echt even een aantal use cases uitlichten. Bij wat dat nu eigenlijk allemaal betekent. En het toverwoord is eigenlijk digitaliseren. Hoe zorg je nou voor dat iets wat statisch is en misschien uit stenen bestaat, zoals bijvoorbeeld een gebouw, waar we nu allemaal tegen het vraagstuk aanlopen om een 1,5 meter samenleving mogelijk te maken. Ja, hoe doe je dat nou? Nou, daar kun je dus met een Private Connect LoRa op een hele simpele manier een gebouw digitaal maken, daar sensoren in hangen. En bijvoorbeeld werkplekbezetting, klimaatbeheersing, maar ook energiebesparing gewoon inzichtelijk maken in een dashboard. Zodat je de data die jouw gebouw genereert, of de mensen die daarin opereren, in een dashboard krijgt. Waardoor je aan de hand van het dashboard nieuwe beslissingen kan gaan nemen om het efficiënter en effectiever te gaan doen. Wat we op dit moment zien is dat met name scholen, dat daar een grote vraag is om het CO2-sensor op een redelijk eenvoudige manier te bepalen of de PMM-waarde in een klaslokaal of die buiten proporties is. Of dat die nog binnen de geldende normen valt, zodat ze ook weten wanneer er weer verlucht moet worden. Simpel gezegd, ramen opengezet worden. Super actueel, want we gaan weer de koude maanden in. Dus het is een keuze om de leerlingen met de ramen open en de jassen aan in de klas te laten zitten. Of misschien toch de ramen voor een deel dicht en maar een aantal keren per dag open, omdat dat nog steeds binnen de waardes die het RIVM heeft afgegeven geldig is. En dat is een hele simpele manier waarom scholen hun gebouw digitaal kunnen maken. Nou, Smart Cities is een stap verder. Gaat naar heel veel gebouwen toe, maar ook naar wegen, naar bijvoorbeeld de utilities zoals lantaarnpalen, maar ook om te meten of zaken verslijten of niet. Je kan afvalmonitoring in hangen, maar je kan ook buiten klimaat en fijnstoffen kun je monitoren. Ja, we zien hier ook steeds meer toepassingen richting smart cities schuiven en daar ook gemeentes een rol in pakken. Vliegvelden. Nou, ik denk dat een van de mooiste cases die wij zelf hebben mogen doen, waar we enorm trots op zijn, is Schiphol. We hebben Schiphol voorzien van een private LoRaWAN netwerk. En op Schiphol worden daar allerlei toepassingen uitgerold naar de partijen die op Schiphol actief zijn. Zoals Happy Customer Check. Nou, degene die nog tot maart op Schiphol regelmatig kwamen, die herkennen allemaal wel de smiley buttons op de toiletten. Maar ook het aantal mensen wat bij de balie staat monitoren. Staan daar rijen of niet? Moeten de balies opgeschaald worden? Bagageband monitoren om predictive monitoring te doen. Crowd control, asset tracking. Ja, je kan het zo gek niet verzinnen, maar je ziet met name dat Schiphol een mooi voorbeeld is. Een smart city en een smart building in één. Waarbij de toepassingen eigenlijk wekelijks als vraag terugkomen van kunnen we dat meten, kunnen we dat onderzoeken. En Schiphol is zichzelf daarmee, zeker in deze belangrijke tijd, heel erg slim aan het maken. Nou, laten we even een filmpje overzien. Wants to be a world-leading digital airport. Why? Because digital technology offers three promising benefits to the airport and all its stakeholders. 1. Increase operational efficiency. 2. Improve customer experience. 3. Develop new business models. Internet of Things and big data make businesses smarter. Leading IT consultancy firm Gartner issued this progress chart for data analytics.
Schiphol supports every organization on the airport to profit from state-of-the-art technology. That is why we continuously provide and improve the infrastructures needed to retrieve and distribute data. Of particular interest to companies is our LoRa network. With Schiphol's private LoRa network, all kinds of things can talk to the internet without having to use 4G or Wi-Fi. Due to the low battery consumption and the large range of LoRa, the network is perfect for processing the small data packages of sensors. LoRa makes data gathering affordable. Our private LoRa network can be used to communicate with your wireless devices, enabling countless new applications that can be developed at low costs, like track and trace, monitoring, feedback, or authorization solutions. LoRa is particularly suitable for smart city communities like airports. It is possible to place sensors wherever you want. We have a very extensive coverage, both indoor and outdoor. Parking facilities, traffic control installations, location monitoring for ambulances, fire engines and police cars, etc., gather data which may lead to valuable insights. So get inspired and get started. Try to imagine which information may boost your business. We are eager to support you. Schiphol Telematics, sharing a special connection. Nou, dat was een mooi filmpje over Schiphol. We zijn enorm trots dat we aan dat project hebben mogen meewerken en daar op dit moment nog heel veel activiteiten in ondernemen. Nou, hier nog een paar use cases. Je kunt natuurlijk ook een boerderij slim maken door zowel buiten als bijvoorbeeld de stal verder te digitaliseren. Smart parking, er zijn hele slimme oplossingen om te zien of een parkeerplaats bezet is of niet. En dat geldt bijvoorbeeld ook voor parkeerplaatsen met laadpalen of de invalide plekken. En daarmee kun je veel actiever op een simpele manier je parkeergelegenheden zeg maar managen. En op het moment dat je in een gebouw een private LoRa-netwerk ophangt, dan kun je heel makkelijk ook de parkeerplaatsen daaromheen meenemen. Het bereik van zo'n gateway dekt vaak ook gewoon de omringende gebieden rondom een gebouw af. Nou, smart industrie, enorm actueel. Industrieën worden vaak opgeleverd met bedraden oplossingen. Maar je ziet dat daar ook veel meer wordt gesproken om dat flexibeler in te richten en niet afhankelijk te zijn van heel veel meters kabel en grote datacenters, maar om dat ook mobiel te maken. En je kan dus ook in de industrie van alles, ook als een opstelling wat ouder is, kun je die digitaal maken door daar sensoren tegenaan te plakken. En dat gaat van asset monitor tot predictive maintenance geldt dat. Slimme havens. Nou, je kunt in de haven fijnstof meten, klimaatmonitoring doen, bulkgoederen monitoren, maar ook asset tracking doen. En ook hier geldt weer voor dat een LoRa-netwerk met een enorm bereik ervoor zorgt dat je met een aantal enkele gateways een heel groot gebied kan afdekken. En daarnaast uiteraard smart logistics, asset tracking voor real-time inzicht in transport. Nou, dat waren een aantal use cases. Ik ben daar even iets sneller doorheen gegaan, ook omwille van de tijd. Maar we zijn natuurlijk altijd bereid om daar met jullie verder over te brainstormen. Om te zien wat voor use cases er interessant zouden kunnen zijn voor jullie klanten. Nou, hoe gaan wij jullie als partners ondersteunen? We hebben datasheets beschikbaar. We kunnen training op locatie geven. We hebben salespresentaties beschikbaar. Uiteindelijk hebben we natuurlijk ook stafverkortingen. En zeker als je wat grotere commitments met ons aan wil gaan, dan kunnen wij daar ook slim op inkopen en dat voordeel aan jullie teruggeven. En er is SLA-documentatie in de dienstbeschrijving. En uiteraard hebben we onze specialisten aan boord die jullie met alle mogelijke ondersteuning kunnen ondersteunen. Nou, waarom zou je dit nou eigenlijk als reseller willen? En ik kan me voorstellen dat hier misschien ook eindgebruikers in de webinar zijn aangehaakt. Maar we verkopen dit via partners. Maar waarom is dit interessant voor een partner? Je kunt direct toegevoegde waarde bieden aan je klant. En voor een langere termijn. Waardoor je een duurzame relatie kan bouwen met de klant. Er zijn een stuk gegarandeerde inkomsten op dienstverlening. Want je gaat wat langer een afspraak aan. En daar kun je ook je business omheen bouwen. Het is voor het MKB en voor grootzakelijk. Er zijn enorm veel toepassingen mogelijk. Sky is the limit. En het is zeker op dit moment heel actueel ook een hele geschikte oplossing voor alle COVID-19 uitdagingen waar we als maatschappij voor staan. Samengevat, het is een private LoRa is een oplossing om heel laagdrempelig IoT te starten en je gebouwen en je omgeving te verduurzamen en te digitaliseren.
Het is duurzaam, want het gebruikt echt weinig energie en daardoor kun je dat heel flexibel inrichten. Het werkt net als publiek LoRa, alleen dan volledig afgeschermd voor jouw privé. Dus een bewezen techniek. Geperfectioneerd in dienst voor een vast bedrag per maand, dus je weet waar je toe bent. Geen verrassingen achteraf. En we managen de techniek, de beschikbaarheid en de capaciteit. Dus je hebt er eigenlijk gewoon als partner en als eindgebruiker geen omkijken naar. Nou, dit was een commerciële sessie. Waarbij we op hoofdlijnen hebben uitgelegd wat je er allemaal mee kan en wat het kost. We hebben een vervolgsessie op 15 oktober waar we dieper op de techniek ingaan. Dus meer op het radiospectrum, op het Venacy platform en op de verschillende techniek achter de sensoren. Dat gaat JP voor ons verzorgen, een van onze specialisten. En jullie zijn van harte uitgenodigd als je een deep dive daarop wil hebben om je aan te melden. En om 15 oktober bij ons aan te schuiven voor een Studio Tech Talk. Dit was onze webinar over Private Connect LoRa. En het is nu tijd voor vragen. Ja, dankjewel Bas. Er zijn inderdaad wat vragen binnengekomen op de chat. En ik ga ze, het zijn er een stuk of 5, 6. Ik ga ze even 1 voor 1 af. En ik denk wel dat we er antwoord op kunnen geven. Marcel die vraagt, waarom kies je eigenlijk voor de techniek Private LoRa en niet bijvoorbeeld voor wifi? Want wifi is vaak al aanwezig in een gebouw en dan heb je dus geen netwerkkosten. Is wifi minder geschikt? Bas? Ja, dat is een goede vraag, Marcel. Wifi is daar zeker voor geschikt als techniek. Het nadeel wat wij vinden van wifi is dat het vaak wordt gebruikt voor allerlei andere toepassingen. Dus dat betekent dat je de bandbreedte van wifi moet delen met kantoorgebruik, met mensen die op media zitten te werken. Tegenwoordig wordt er ook steeds vaker op gebeld. Dus dat maakt de capaciteit die wifi heeft wat minder geschikt. Daarnaast zijn de sensoren op wifi ook vaak bedraad. En ben je dus iets minder flexibel ten opzichte van LoRa, waar het vaak ook onbedraad heel goed werkt. Als je wifi wil uitbreiden in je locatie, je bent met wifi wat minder flexibel. Dus als de panden bijkomen of locaties bijkomen, dan moet je je netwerk verder uitbreiden. En de garage buiten, de parkeerplaatsen bijvoorbeeld, of een stukje land waar je nog iets wil doen, daar heb je geen bereik met wifi. Dat heb je met LoRa heb je dat allemaal niet. Dus je bent ten opzichte van met 1 gateway van LoRa dek je misschien wel 100 gateways van of 100 cellen van wifi af. Ja, en ik denk ook, ik wil daar even aan toevoegen, wifi is gewoon niet ontworpen voor IoT en dat is LoRa wel. Laagbandig, lage data voor dit soort toepassingen. Dus het is echt een IoT-netwerk dit, waar wifi eigenlijk voor heel andere doeleinden is. Ik heb ook een vraag binnen van Gert. Gert die vraagt, we hebben zelf wel eens met het TTN-platform gespeeld. Dat is de Things Network, die kennen we natuurlijk ook. Hoe verhoudt jullie management-platform zich tot TTN? Ik denk dat dat een vraag is die jij heel goed kan beantwoorden, John. Dit wordt ook zeker extra toegelicht door Jean-Philippe tijdens de 15 oktober technische sessie. Maar in feite is het antwoord simpel. TTN is een LoRaWAN-server. Dat is ons platform ook. Dat is ook een LoRaWAN-server. Maar ons platform is veel meer dan alleen maar dat. Je kunt er radio troubleshooting mee doen. Je kunt er base stations mee controleren. Het is een multi-tenant platform, locatiebepaling. Dus er zitten in feite 4, 5 verschillende dingen in het platform. Naast alleen maar een LoRaWAN server. Dus het biedt veel meer opties waardoor je veel meer betrouwbaarheid hebt. Waardoor je veel beter je gateways en je sensoren kunt managen. Nogmaals, 15 oktober, dat is een deep dive daarin, dus ik ga dat nu niet helemaal doen. Wil je daar dus meer over weten, ik zou zeggen, ga naar die sessie toe om er meer van te leren. Even kijken hoor, welke vragen zijn er nog meer binnengekomen? Ik heb een vraag over de prijs. Wat kost het om een gebouw met luchtkwaliteitssensoren, bijvoorbeeld fijnstof of CO2, uit te rusten? Wij zien dat dat nu zeer hot is in verband met COVID en gezondheid. Praat over de prijs, Bas. De prijs, ja.
Ja, een gebouw, dat is natuurlijk een beetje een hele brede definitie. Maar we hebben net in onze prijsvoorstel laten zien dat als je een gebouw hebt van ongeveer, stel met 2 of met 3 verdiepingen, waarbij de verdieping ongeveer 1000 vierkante meter oppervlakte is, dan kun je met 1 gateway in zo'n pand 2 tot 3 van die verdiepingen van ieder 1000 vierkante meter afdekken. Dus dan zou je voor nog geen 3 tientjes in de maand, heb je in ieder geval het netwerk en de software om dat netwerk te beheren. En dan zou je daarnaast, afhankelijk van het aantal sensoren wat je wil plaatsen, of wat je nodig hebt voor de user case, komen daar dan de sensoren nog bij. En een sensor is afhankelijk van wat hij wil meten. En CO2 is iets, die liggen tussen de 100 en 150 euro. En een fijnstof sensor, die zijn wat duurder. Die zijn er vanaf 500-600 euro. En daar heb je nog van alles tussenin. Ja, bewegingssensoren, deur open, deur dichtschakelingen. Er is een enorme range aan sensoren die ingezet kunnen worden om dan de specifieke use case te meten. Dus de netwerkoplossing heb je eigenlijk al voor 3 tientjes bij zo'n oppervlakte. En daarnaast komen dan nog eenmalig de aanschaf voor de sensoren erbij om dan te meten wat je wil meten. En daar gaan wij graag met je over in gesprek, Marcel, om te zien wat dan de specifieke klant daarvoor nodig heeft. En daar kunnen we een opgave voor doen. Ja, en dit moet uiteindelijk natuurlijk nog gekoppeld worden aan een IoT-platform. En dat is vaak wat onze partners doen en die berekenen daar natuurlijk ook een bedrag voor. Daar moet je ook rekening mee houden. Ja, de business applicatie. Op welke frequentie werkt deze oplossing? Dat is een vraag die anoniem is gesteld, maar ik denk dat we hem toch wel kunnen beantwoorden. Dat is ook niet zo heel moeilijk. Het werkt op de 868 frequentie in Europa. Ga je buiten Europa, dan zit het op een andere frequentie. Wel heel belangrijk, denk ik, is dat het gewoon een wereldwijde standaard is en dat het wereldwijd ingezet kan worden. Dus we zien ook klanten die een oplossing ontwikkelen in Nederland en vervolgens de gateway in het vliegveld verplaatsen naar Afrika. En daar ook gewoon een LoRaWAN-netwerk optrekken, bijvoorbeeld om gewassen te monitoren. Dus het is een wereldwijde oplossing. Kijk even per land welke frequentie het is, maar in Europa is het 868. Hoeveel gateways heb ik nodig? Dat is een vraag, maar die heb je denk ik al beantwoord, Bas. Ja, het is afhankelijk van de oppervlakte en de stand van het gebouw. En wij kunnen op basis van bouwtekeningen daar een initiële inschatting in maken. En op het moment dat we het echt zeker willen weten, dan gaan we het liefst met de partner naar de locatie van de klant toe om daar op locatie te meten. Oké, ik ga de vragen blijven nog binnenstromen, maar ik denk dat we toch moeten gaan afsluiten. Dus ik ga een laatste vraag stellen aan Bas. En dit is een klant die zegt dat het een mooi idee is, dat het een as-a-service dienstmodel is. Nou, dankjewel voor het compliment. Maar mijn klant houdt niet van maandabonnementen, dus kan ik het ook nog gewoon ouderwets kopen? Ja, uiteraard. Uiteraard kan het ook nog aangeschaft worden. Het antwoord is ja. We hebben dat nu in dit voorstel niet meegenomen, maar wij kunnen het ook nog gewoon leveren als een hardwareoplossing. Maar wij adviseren er wel altijd om daar ook het Wannacy platform in mee te nemen. Dat is dan wel een dienstcomponent. Maar om uiteindelijk het wel op te leveren als een managed dienst en niet als puur hardware. Maar daar gaan we graag met je over in gesprek om te kijken wat voor specifieke use case erachter zit. Oké, nou dankjewel Bas voor de heldere toelichting. Zoals we al zeiden is dit webinar opgenomen. Jullie ontvangen een mail van ons waar je hem kunt vinden en nog een keer kunt nakijken. Of je kunt hem delen met je collega's. Maar voor op dit moment wil ik dan nu afsluiten. En jullie bedanken voor jullie aanwezigheid en interesse. En heb je verdere vragen, dan weet je ons of onze accountmanagers hierover te vinden. Dankjewel namens mij. Ja, dankjewel John. En dank voor jullie deelname. En hopelijk tot ziens.